de waanzin wordt als stil zit. Als iedereen naar zichzelf denkt, dan is aan iedereen gedaan. Als iedereen nog maar aan één ding denkt en toen het bedacht. Ze is hem goeiedag, is het gaan niks terug als ze even verkeerd kiest. Houdt de dikke duik en alles wat te vroeg en nu, dat huurt stond weg, gewoon gedaan. Als stil zit. Als iedereen naar zichzelf denkt, dan is aan iedereen gedaan. Als iedereen nog maar aan één ding denkt en toen het bedacht. Dan is het anders. Als stil lag, dan is het goed. Als stil lag, dan is het anders. Behalve dat het dicht bedroog.